Het is krek na het zien van de morgen als Sven Kramer en Antoinette de Jong voor het eerst het simmeries van Tialf opstappen. Ze hebben jette deze mannen in het Zuid-Duitse Insel op trainingskamp West en beiden staan er goed op. Voor de Jong is dat wel een opluchting omdat ze in juni opereren is aan haar neus. Ze wie chronisch verkouden en hier vaak pinehollen. Het belemmerde mij al best wel lang, al 2 jaar. En ik dacht van nou moet ik er wat aan doen, want volgend jaar is het Olympisch seizoen. En dan was het echt net. En ja, door corona is het iets uitgesteld, maar toen hebben we toch het dien. En het is wel goed uitgepakt. Zwargen binnen er voor Kramer eens net. Hij is fit en stiet er goed voor. Als er al zwargen binnen, dan is dat hoe de reetrietkalender. In augustus moet duidelijk wezen hoe het reetrietseizoen in coronatijd eruit zien zal. Ik denk dat we heel flexibel binnen, maar dat we er alles aan doen om in ieder geval te kunnen rieden zonder dat mensen daar soenisch technisch les van hebben. Als door die scenario's jongen, wist al wat de opties binnen? Ik heb geen idee. Dat leeuw ik net. Nee, klopt. Maar kist er iets hoe zitten? Nee, dat ken ik nog niet van. En er zijn verschillende scenario's. We hebben een nijtocht om meer buiten te rieden natuurlijk. Omdat daar is de consequentie van de oorlogmeter is er minder. We zullen meer wedstrijden hier houden kennen. We zullen meer in Europa houden kennen. Het kan heel goed gaan dat we wel oerol rieden. Dus er zijn verschillende opties.